fantastisch. Het is zo indrukwekkend als bijvoorbeeld wij zingen samen Nelle Fantasia. En als de mannen beginnen te zingen, dan krijg ik zoveel energie van. En ik geloof dat ik zing beter zelf als ik met hem zing. Dus ja. Through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. En dan krijg je ook al van die kippenvelmomenten. Dus gewoon als solist is het zo mooi om zo'n sterke groep achter je of voor je te hebben, die allemaal met bezieling en vol passie eigenlijk precies hetzelfde doen als jij doet. Maar om dan ook die meerstemmigheden en die harmonieën onder die melodielijnen die jij zingt te hebben, dat geeft het lied iets speciaals en dat lift het hele lied echt naar iets hogers. Als ze van mannenkoor zingen hels en de wils is wat anders zingen dan de geëikte mannenkoren, moesten ze natuurlijk bij de Meulenzingers komen. Ze zingen wat modernere muziek, schuwen natuurlijk het oude repertoire niet, maar willen vooral Verroet, leestijdens concerten van Boete zingen. Er is een maatje die dich op weg helpt, een map met muziek. Er is heel veel muziek ingezongen, zodat ze snel het repertoire van de Meulenzingers leert kennen. Want dat is nogal een groot en veelzijdig repertoire. Noorderparkfeest ben ik ten donderdag heen naartoe gekomen. En ik heb mij gerepeteerd, direct de eerste keer. En dat beviel geweldig. En, het was heel amicaal. En dat vind ik ook wel heel erg uniek eigenlijk. Het is net als iedereen al heel lang kent. Will you still feed me? Will you still feed me when I'm 64? De Meulenzingers is een heel erg leuke groep. Ze hebben veel van elkaar over, ze zijn heel leergierig. Wat ik aangeef dat ik graag wil hebben dat ze doen, volgen ze eigenlijk vrij snel op. Ik heb veel weken mee gerepeteerd en ik heb mijn eerste optreden was in Domani. We zien nu een nieuw liedje in de studeren. Ook een heel geweldig mooi Engels liedje, dus het is van alles wat eigenlijk. Marjan is de dirigent en ik vind dat het er heel goed uit. Het zijn allemaal mannen en het krijgt hij toch maar allemaal in het gereel. Heb je misschien interesse om August te komen zingen? Dan ziet je van harte welkom op de repetitie van Mannenkoor de Meulenzingers elke donderdagavond in Theaterfabriek Boermans.